dus was een framepje van een... oh wacht, daar komt een brander onder. Ja, dit was een frame, ik denk, een onderstel van een aquarium. Ja. Denk ik. Het kan ook iets anders zijn geweest, is verder niet zo spannend. Dit is een rekwerkje voor een ruitje, rond of vierkant, weet ik niet, van een waarschijnlijk voordeur. De bedoeling is dat hier een ketel op, dat hier een vuurtje gemaakt wordt, dat je hier soep op kunt koken. Dus voor de vuurkorf. Leuke activiteit samen. Voor de vuurkorf hebben we een centrifuge trommel. Is behoorlijk dikwandig. Ja. Is RVS, kan ontzettend veel hitte verdragen. En er komt altijd zuurstof bij, dus perfect voor de fikkies. Ja. Dus wat we gedaan hebben, we hadden ook nog een oud rooster liggen. Dat heb ik, daar heb ik een stuk uitgeflext voor te dienen als bodem. Dus hier komt de vuurkorf. En briljant. dan komt hier nog een handvat, daar ben ik mee bezig. Dit is van een oude weegschaal. Ja. Dat heb ik van een oude weegschaal, daar ligt het hout. Van die oude weegschaal, hier liggen de restanten van die oude weegschaal. Die hebben we niet nodig. Ik heb hem toevallig een paar dagen geleden gesloopt. Je weet, het was een ouderwetse waar je met die gewichtjes moest schuiven. Ja. Nou, daar komt dit handvat vandaan. Ja. En dat heb ik eraf gehaald. Oh, wacht, en dit is hout en dan kun je... Dit wordt hier opgelast, strakjes. Zodat dit aan de kant kan zwenken, want hier heb ik twee scharnieren gelast. Ik vroeg me al af hoe je dan het vuurtje gaande moest houden in de vuurkorf. Nou, dit gaat er dus dan uit, dat komt hier aan vast en dan zo. Dan is de bedoeling verder dat hier ook nog een paar steunen komen. Eentje hier en eentje hier. Ja. Zodat dit hier kan komen te liggen, kan rusten. Wanneer je hier dit wilt opstoken of eruit wil halen, wat dan ook. Als het niet nodig is om zo gebruikt te worden, dan komt hier ook nog een roostertje met dezelfde steun. En dan kun je daar ook een ketel op zetten of iets, of een schaal. Dit zijn haken om pollepels, scheplepels, roer, whatsoever aan... handige Harry. Op te hangen. Dus om een lang verhaal kort te maken, je hebt geen werk, maar je telt wel mee. Ik denk het, het lijkt erop. Wat is hij toch blij met hem? Oh nee joh, al zeker weten. Ik kan alles maken. We hebben nog meer, er komt nog meer. Ook al zit onze zendtijd er lang op, maar... maar daar hebben wij geen boodschap aan. Oh nee, hebben wij geen boodschap dit aan. Is hier een... De buitenkeuken behelst meer dan alleen maar een heksenketel. De bedoeling is dat het ook mogelijk is om te barbecuen. Dus echt, waar zouden we zijn zonder een goede barbecue? Ja, dus wat gaat daar gebeuren? Dus dat gaat hier langs gebeuren. Waarbij een gietijzer deel, dit is oorspronkelijk van een waarschijnlijk gasbarbecue, weet ik niet, ergens gevonden. Komt hier in te liggen. Ja. Waarbij... Dus we beginnen dan met een soepje. Ja. En dan komen satéetjes of zo. Ja. Dit is een geëmailleerde plaatstalen bak. Kan ontzettend veel hitte verdragen. Van braadslee. Ja, alleen deze is, hier komen de kooltjes in. Oké. En dit is ook geweldig. Ook geëmailleerd. Moet nog wel schoongemaakt worden. Gewoon doordraaien, Rudy. En dit wordt een, gewoon doordraaien. Want wij letten niet op, wij kijken niet bij. Nee, wij kijken niet op een bos. Nee, wij draaien ook wel eens door. Ja, met z'n drieën. Ja, dat is goed. Dat moet ik mij. Ja. Dat moet ik mij. Dan gaan we toch een beetje richting verrijden. Dus dit is de warmhoudplaat. Oh ja. Even goed doen. Zal dat Rashid zien dan? Ja. Dan kunnen we Rashid toch nog even de credits geven. En wacht even, hier, kooltjes, warmhoudplaat. Ja. Want hier komt heel veel straling, warmtestraling vanaf ook naar beneden. Heb je dit nou gewoon allemaal zelf bedacht? Nee. Dat is allemaal, dat zijn de ideeën van vooral Anton.
Anton is het opperhoofd hier, maar die is eventjes naar buiten. Maar wat leuk! Ja, Ik ben alleen maar uitvoerend orgaan. Dus, ja, het ding krijgt ook nog wieltjes. Dit is nu een klein keteltje. Kijk, dit soort lepels, weet je, daar kun je mee roeren, hè? Wacht even. Wat? Ik wacht even. Rashid, kom eens even. Ja, kom eens. Nee. Niet. Ik wil halen. Rashid, kom even. Ik heb jouw naam genoemd. Ik heb jouw naam genoemd. Nee. Serieus. Rashid, ik wil je even een hand geven. Ja, ik ken je van onderweg toch? Ja. Hoi, Rashid. Hey man, ik hoor van José en eigenlijk, ik hoor zoveel leuke dingen over de dingen die jij... Trouwens aan je zegt. Ja, die jij hier doet. Ja. En, niet alleen met de soepbus, maar ook met de jongeren hier. Ja. En, Super man. En je weet, want je kent het programma, je weet dat wij een programma zijn waar ook ruimte is voor goed nieuws. Ja. En ik vind het wel zo'n leuk nieuws en goed nieuws vanuit deze buurt. Ja. Dat ik denk van, dan moeten we de mensen die daarvoor verantwoordelijk zijn, en jij bent één van de... Johnny hebben we nog? Ja, Johnny Driessen. Ja. We hebben Menno. Ja? Rubens toch ook? Robus ook, ja. En dat, Menno en Genou, Eerderijn even. En José. de moederkloek. Ja, Zo moet je moederkloek, ja. dan loopt hier helemaal niks. Je loopt hier helemaal niks zonder haar. Ja. En hoe kom jij hier terecht, Rashid? Ik kwam via Rob, dat is de broer van Johnny Driessen. Ja. En daar werkte ik mee bij de buurtbemiddeling hier in Venlo. Ja? En gewoon, die zei tegen mij op een gegeven moment, hadden we een casus zeg maar samen. Die zei van, joh, ik pas goed bij die jongeren, bij de jeugd. Ja, ik heb ook heel veel ervaring zeg maar, in mijn leven gehad. En zodoende ben ik hier naartoe gekomen en nooit meer weggaan. Nee, en de super in de buurt, hè, geen last meer van jongeren, ideaal. Waar woon jij zelf, Rashid? Woon je hier in de buurt? Ik woonde eerst op de Kaldenkerkweg Ja? en nu woon ik in Tegelen. Ik heb sinds 24 april heb ik een flatje gekregen in Tegelen. Maar ik kom nog altijd bij Oost. Dus, ja. Bij Oost. Bij Oost, Bij de Venlo Oost. Vogelhut. Eastside. Eastside. Ja. Maar, hoe oud ben jij? Ik ben 42, bijna 43. Bijna 43. Ja. Ben je in Venlo geboren? Nee, niet geboren in Venlo. Niet geboren, Hoe lang ben je in Venlo? Ik ben nu al zeker 36, 37 jaar hier. Ja. Maar jij zegt, ik heb zelf ervaringen. Was je vroeger dan ook een beetje een boefje? Nou, een boefjes wil ik niet zeggen. Ik had gewoon de verkeerde keuzes gemaakt in mijn leven. Ja. Oké. Ja, verkeerde keuzes in mijn leven gemaakt. Maar ja, dit heeft mij gevormd tot de persoon die ik nou ben. Hè. Dus ik wil juist datgene wat ik eigenlijk negatief had gedaan, wil ik juist nou positief overbrengen. En ik denk dat er heel veel gehoor aan is, vooral van die jongens. En dat werkt dus, José? Ja, dat werkt heel goed. Ja, dat werkt heel goed. Jij spreekt de taal van die jongens ook? Ik spreek de straattaal, alle talen, ja. Ja. Behalve betalen. En alle talen, behalve betalen. En voor wie werk je nu? Werk je voor het leger des Heils? Ik werk ook voor het leger des Heils. Ja. Want die zitten in de Boerendansstraat, geloof ik. In de Boerendansstraat, ja. Zijn we straks nog langs gereden? Ja, mooi hè? Ja. Ja. Ik moest een keer naar binnen gaan, niet alleen maar langs rijden. Ja, moeten we misschien een keer doen. Ja, Ja, precies. Ja, is dat de moeite waard? Leuke mensen ook? Ja, echt leuke mensen. Ja. Ja, absoluut. Die maken zelf hun eigen soepen en Ja, precies. salades. Ja. Wauw. Ja. We houden eigenlijk de mensen die eigenlijk verborgen zijn eigenlijk in de maatschappij. Ja, die buiten de boot vallen. Die buiten de boot vallen. Of dreigen te vallen. Dreigen te vallen, of voor de ogen van de mensen die denken dat ze buiten gevallen zijn, denk ik bij mezelf. Die houden wij, daar doen wij iets voor. Dan hebben we een hart onder de riem steken of weet ik veel wat. Ja. Het zijn vaak maar kleine dingetjes die je voor mensen kunt doen die een groot Dus, plezier brengen. Ja, precies. Als je een hele jaar lang nog niet eens een fijne weekend wordt toegewenst of weet ik veel wat. En nou zijn we toevallig ook met een street messenger bezig. Dat is een soort Amber Alert, zeg maar. Dus krijg je iedere dakloze of thuisloze, zeg maar, krijgt dan een sms-bommetje, zeg maar. Hè? Mag ik bom zeggen trouwens? Ja. Jij wel, Rashid. Islamiet, mag Ja, pas op. even terugdraaien die arm. Knippen! Je moet oppassen op je woorden tegenwoordig. Ja. Nee, Jij mag dat, Rashid. Ja, oké. Een sms-bom, dus je krijgt op een gegeven moment iedereen in één keer een sms'je van, joh, zo laat kun jullie soep op,
Gratis een kopje soep. Maar heeft iedere dak- en thuisloze dan wel een mobieltje? Ja, dat wel. Of is dat heel naïef van Ja, mij nee, om je te hebt toch die oude Nokia's van vroeger, weet je wel? Oh ja. Ja, dat heeft iedereen. Die Daarom doen wij 9210 of zo. weet je? Juist, Die juist. niet kapot kan gaan. Die niet kapot kan Ja. gaan, ja. En, Ik heb er nog één liggen. ja, precies. Ik ook. En Ja? ja, die krijgen dat allemaal. We doen het niet via WhatsApp, want niet veel mensen Maar een kennen mensen. sms'je dan? Een sms'je krijgen ze meestal, ja. 9 van de 10 heeft daklozen of thuislozen hebben zo'n... En dan weten ze dus waar de soep te krijgen En hoe is. laat. En hoe precies. laat. Ja, ja. Wie heeft dat bedacht? Dat gaat via Street Messenger, via Leger de Cells en nog een ander. Ja? En dat is dat een Nee, niet via de gemeente. Niet via de gemeente. Is dat Nee, een echt, bestaand iets? Dat Ja. Street Messenger. Ik had er nog nooit van gehoord. Nou, het is sinds kort eigenlijk. Sinds nieuwjaar eigenlijk is het hier in En- Venlo. Maar in Amsterdam doen ze dat al. Oké, dus ja, maar lang. dat is iets van het leger des Heils. Dat is iets van de Leger des Heils. Briljant. Ja, echt super briljant. En wat is meestal de plek waar ze soep kunnen gaan eten? Er zijn verschillende plekken. We hebben hier de Vogelhut, hebben de zelfregie, de dag- en nachtopvang hier in Blerik. Dus er zijn 3 plaatsen waar we uitdelen, plus de Rozenpark hier in Venlo. Dat is ergens bij in het stadcentrum. Hoeveel mensen zitten er op de soepbus? 3. 3. 3. Wil je even meekomen? Even, Ja. Kijk, hier, Ja, ik heb kijk, het kom maar straks mee. gekregen. Kijk. Hij moet even inzoomen, denk ik. Oh ja, en het Rosarium in de binnenstad, de Ja. Vogelhut hier. Ja. En het zelfregiecentrum is het ZRC, denk ik. Hè? Ja, En de ZRC. nachtopvang. Ja. Ja. Geweldig. Kom maar kijken. Geweldig, maar ik kijk vaker naar jouw programma. Wij rijden hier echt Ik denk ook bij mezelf, maar ik kom die zeker hier voorbij bij Venlo. Durft hij niet of zo? We waren in de buurt Ja. en we rijden hier langs en Ja. we zien hem lopen. Ja. En toen dachten we van, ja, we moeten toch even een praatje gaan maken. Ah, dat is echt leuk, man. En gelukkig waren we welkom. Ja. Nou, dit is Karoen. Hij is van Leger de Cells. Hallo. Dat is, Hi. ik weet niet of je dat programma Hoi. kent, Onderweg. Nee. Dat is een Limburgs programma. Ja, en Kijk maar een keer met Rashid mee. ja. Die gaan toevallig alle plaatsen langs en dan komen ze bijzondere mensen tegen. Trouwens, moeten jullie een soepje hebben? Willen jullie een soepje? Alleen als je genoeg hebt. We hebben zeker genoeg. Ja, tuurlijk. Oh nee, zij doet alvast in. Wil jij even Bij voor de ons? jaren soepers hier. Ja. Ja, te gek. Dus, En Lekkere soep. Ja. wat is het voor soep? dat is een Mexicaanse Mexicaanse soep. bonensoep. Ja, Wordt met- door Luca, een vrijwilligster, wordt die gemaakt vers. Die is vandaag net gemaakt. Ja. En Rashid en Met Dennis. kaas en Doritos. Ja, kaas en Doritos hebben ze bij elkaar. Serieus? Ja, serieus. Moet je maar eens proeven.